Soms als de zon opkomt, hè, dan is de lucht niet blauw, maar zo een beetje roos. Weet jullie hoe dat komt? Waarom is de lucht soms roos? Dan zijn er wolken die gewoon roze, geel of wit zijn. En van waar komen die roze wolken? Die gaan gewoon rond de aarde. Alle kleuren wolken? Behalve zwarte. Ah. Die bestaan niet. Omdat de zon dan morgen gaat komen. Als het donkerder wordt, dan gaat de zon minder schijnen. En dan gaat de zon verkleuren naar oranje, naar roze, naar rood. En dan krijgt hij alle kleuren totdat de lucht die kleuren heeft. Maar dat hadden wij niet kunnen zien, want de gordijnen zijn dan altijd nog dicht. Zeg, maar de lucht, welke kleur heeft die meestal? Roos. Altijd? Alleen maar roos. Ik heb ook wel al vaak blauwe lucht gezien. Heb je dat al ooit gezien? Nee? Ik heb ook nog niet al groene lucht gezien. Oh, maar daar heb ik ook nog nooit gezien, groene lucht. Door de zon kan de lucht een andere kleur geven. Door de zon? En hoe kiest die dat dan? Weet ik niet. Wat denk jij? Waarom is de lucht soms roos? Omdat het dan ochtend wordt. Maar als het grijze wolken zijn, kan het zijn dat het kan regenen. Dus als er regen in de wolk zit, dan wordt die grijs? In de grijze wolken zit de regen. Zeg, wat zou er dan in de roze wolken zitten? Gewoon niks. En welke kleur mag het voor jou zijn? Alle kleren van de regenboog. Eigenlijk is dat ook een beetje wat er gebeurt. Het licht van de zon, dat zijn alle kleuren van de regenboog. En als je een regenboog ziet, ja, dan zie je al die kleuren eruit komen. 'S Ochtends dan moet het licht van de zon net een beetje langer naar bij ons komen, want dan staat de zon super laag. Dus het licht is langer onderweg. En wat gebeurt er onderweg? Een beetje van het blauwe licht geraakt verloren en verstrooid, waardoor er meer rood overblijft en dan ziet 's ochtends de lucht er een beetje rood uit. Zonlicht lijkt wit, maar eigenlijk is het een mengeling van alle kleuren van de regenboog. Als dat witte zonlicht door onze atmosfeer reist, botsen we op kleine luchtdeeltjes, dan worden die verschillende kleuren licht alle kanten opgestuurd. Dat geeft verstrooiing. Blauw licht wordt het meest verstrooid, waardoor we doorgaans een blauwe hemel zien. 's Ochtends en 's avonds staat de zon laag aan de hemel. Daardoor moet het licht van de zon door meer lucht heen om tot bij ons te komen. Deze extra lange weg zorgt voor nog meer verstrooiing van het blauwe licht, waardoor in verhouding meer rood licht overblijft. Voorgestelde kleuren kunnen afwijken.